water zodiac energy mensen. Dus is de Liefde Lezing voor de maand van april. We gaan even eerst kijken bij de vismensen, dan de kreeftmensen, dan die energie van de schorpionetje. Dus use the timestamp below, beneden deze video, om naar de Pisces, vismensen, kreeftmensen en schorpionetje bij te komen. Nou, ik ga even kijken wat gebeurt hier. Daar is energie van vriendschap. Sommige van jullie vismensen, ik zie nieuwe liefde komen in. En de nieuwe liefde komt best wel in met een steenbok voor sommige van jullie. Sommige van jullie, dat was in, dat hebben meerdere partner. Dat was andere mensen om het kijken, weet je, misschien zie je anderen, je geniet en zie andere mensen. Als je was in de gelegenheid dat je ziet 3 verschillende mensen, ik zie dat je liefde is voor de steenbok en je gaat de steenbok kiezen. Dus dit is best wel positief, omdat ik zie dat de energie van de weeskal en de ram, je gaat opzij zetten. Dus het is zoiets als je zit deze mensen te zien en je gaat besluiten om te kiezen voor de steenbok persoon. En voor de rest, je laat ze op de zij en je hebt gewoon vriendschapbond met ze. Maar je hebt je beslissing genomen omdat je vindt de steenbok is de beste voor jou. En dit is best wel goed. Dus positief, positief, positief. Vanwege doordat ik realiseer dat voor heel lange tijd zag je deze 3 mensen. Misschien woon je met de steenbok en je gaat even kiezen voor de steenbok. Sommige van jullie dat hebben een relatie met iemand in het buitenland. Dus de persoon is echt in het buitenland. Ik zie wat een moeilijkheid komt op. Oké, dus als je even een maag of een kreeft dat je ziet in het buitenland. Ik zie grote conflicts, moeilijke tijd. En ik zie dat je gaat ook beslissen om, ja, ik weet niet als ik ga verder vanwege de moeilijkheden. Nou, wat is gespeeld? Maar ik zie dat moeilijkheid komt op als je bent in een relatie met de maag of met de kreeft in het buitenland. Ik denk dat je gaat hier een goed gesprek hierover gaan houden met de mensen. Om te zeggen, ja, weet je, hoe gaan we verder? Vanwege doordat we weten niet wanneer zien wij elkaar. Dus je krijgt best wel moeilijkheid met diegene, oké? Dus het is niet makkelijk. Dat moet ik best wel zeggen. Als je bent met iemand in... jij bent in 2 verschillende landen. Ik zie echt moeilijkheid komen op voor jullie in deze tijd. Vertrouwen. Ik zie dat jullie dames, zeg maar mature dames, vertrouw in je partner. Als je partner is in het buitenland, dus vertrouw in de mens. Hij ziet niemand. Dus whatever it is, vertrouw in de mens. Omdat degene houdt van jou, als is je man. En hij is in een ander land en kan niet naar thuis komen. Vertrouw in hem. Hij ziet gewoon niet iemand anders. Kijk, het is de tijd, niemand wil de coronavirus. Dus ook als je weet dat iemand... weet dat iemand wil overal kan appie gaan nemen. Deze persoon niet. Hij moet gewoon weg. Maar hij heeft geen interesse om overal te gaan vanwege doordat de coronavirus. Dus vertrouw in de mensen. Daar is niks aan de hand. Als je hem niet horen, hij is gewoon bezig. Alles is goed. Hij is niet round aan het hapjes. Oké? Hij neemt geen appje round. Hij doet zijn werk. En soms is het dat hij is in slaap wanneer je belt of zo. Alles is goed. Sommige van jullie mature vrouw of vrouwen is op zoek naar een nieuwe mogelijkheid. En
Dat gaat gebeuren. Sommigen van jullie gaat echt, je hebt echt een goed positieve mindset voor de relatie dat je wil. En ik zie dat sommigen van jullie, als je hebt een relatie met een waterman of een kreeft, de relatie kunnen veranderd worden, maar in een positieve manier, waar hij of zij kunnen zeggen, waarom gaan we niet samenwonen of zo. Dus mogelijkheid is hier. Dit is goed. Dus als je bent in een relatie met een waterman of een kreeft, ik zie verandering, komt op in je relatie en dit is best wel positief. Dus ja, vismensen, het is niet zo slecht. Nou, jullie jonge dame gaat kiezen om een relatie te verlaten. However, dit spel voor jullie jonge dames, dames 25 tot en met 50. Ik zie dat je hebt genoeg van een relatie met een schorpionetje of met een kreeft. Je hebt genoeg. Whatever the issue en de situatie is, je wil echt, je neemt geen briefje van. Het is gewoon goed te blokkeren je telefoon. Blok de persoon vanwege door, ja. Voor jou, het is gewoon, blok de persoon omdat dit gaat niet lukken. However, het speelt, however, het komt op voor jou. Gewoon blok de persoon omdat de relatie, het is tijd om deze mens los te laten. Je weet wie je bent. Je hebt moeilijke tijd met deze schorpionetje en met deze kreeft. Blok de persoon en dan verlaat deze relatie. Omdat hier, sommige van jullie moeten realiseren, de persoon heb je al geblokkeerd. Laat het even en ga even door met je relatie. Oké, dit is over. Dus als je denkt, wat is daar aan de hand? Degene wil ik niet meer. Het is beter dat je laat het los, omdat degene heb je geblokkeerd. We gaan even verder. Ik wens jullie een zeer fijne maand. Zeg me zo, als ik heb de zodiac sign niet opgevraagd. Laat het even. Het is een tijd wanneer jullie zit even jezelf te bekijken. Ga even zoeken je partner. En ga even kijken wat gebeurt bij je partner. Dan heb je veel meer inzicht van hoe je partner of hoe iemand anders dat je bent. Even af en toe aan het zien hoe dat gaat in zijn leven. Crosswatch. We noemen het crosswatch omdat je gaat kijken over voor die ander dat je ziet. We gaan even verder met de kreeft mensen. Dus kreeft mensen, daar is een derde persoon in je relatie. Oké. Manipulatie en de slang. De slang is de energie van verandering komt op relatie. De slang is de enemy. De slang is iemand dat is clever. De slang is een andere vrouw. Dus kreeft mensen, een andere vrouw is in de plaatje. However het gebeurt, ik ken een weeskal of ik ken een waterman persoon, die zijn best wel in de plaatje. However, this is gespeeld in je leven en hoe het opkomen. Er is een andere vrouw in de plaatje, some deceptiveness, waar je gaat achterkomen dat daar is andere, dat je partner is, er is andere mensen in je relatie. Er kan een derde partij. De slang is de derde vrouw. Manipulatie in je relatie. Als we gaan even verder. We kijken aan de verslaving. Sommige van jullie is in een relatie met een steenbok. Sommige van jullie met een weeskal. Sommige van jullie met een nog een kreeft. Nou, ik zie dat er is some verslaving, either verslaving met seks met anderen. However, dat het komt op, sommige van jullie komen daarachter. En het is tijd om deze persoon achter jou te verlaten. Gewoon, als je wil, niet in een groep relatie of groepseks of whatever. Verlaat het een step achter. Laat de mensen dat ze doorgaan als dat is wat
Want obviously, sommige van jullie, je partner, is ja, ja, verslaafd op seks. En voor jou, je realiseert dat is niet wat je wil in je leven. Laat het even. Je hoeft geen ruzie met anderen te maken. Je stept terug en je stapt weg van dit. En je hebt mee te maken dat daar zijn mensen en sommige van jullie is in een buitenland relatie en is met de buitenlanders. En het was leuk, maar nou vind je, hey, dit wil ik niet. Dus ik zie dat je gaat deze persoon verlaten. Nou, hartsverdriet, verdriet, levensverdriet. En ik zie dat jullie geneest de hartchakra. Ik zie levensverdriet, de scheiden tussen u en je partner. Sommigen van jullie hebben gescheiden van een watermanpersoon of van een weeskal. Instability in your world. Heel veel moeilijkheden, pijn. En het heeft mee te maken met de mature vrouw. Vrouwen 45 en ouder. Ik zie dit, maar ik zie dat je probeert je hart te genezen. En het is goed omdat het gaat je gelukt. Ik zie dat je zit je hart te menden. Je zit het te naaien. Na de verdriet en de vervelende dingen dat is gebeurd. En je gaat het best wel overkomen. Als je ziet hoe je open je aan en je sla je hand uit. En je gaat hier over deze verdriet overkomen. En het is goed. Sommige van jullie misschien, je man heeft gezegd dat ja, hij wil gaan scheiden. En ja, het is wel pijnlijk, het is moeilijk. Als hij wil, laat het even, oké? Het is gewoon tijd dat de relatie is over. Nou, heel veel moeilijkheden in relatie, karmatic situatie, karmatic relatie. Dat jullie hebben heel veel moeilijkheid. Jullie zijn thuis, het is niet makkelijk. En je moet leren om rusttijd. Dus als je partner en jou begin loop weg, ga in de wc, ga ergens, sluit jezelf in de kamer. Neem rusttijd, omdat heel veel conflict komt op in relatie. En weet je, deze tijd is wanneer je komt tegen jezelf en je komt tegen en je realiseert dat sommige van ons is in karmatic relaties, oké? En het is niet makkelijk, omdat, ja, ik heb het gezegd tegen een paar mensen. Je weet, je gaat echt leren kennen je partner in deze tijd. En weet je, het is goed wanneer je kent je partner en realiseer dat je moet flexibel in deze tijd. Dat niemand is hetzelfde. Je bent altijd bezig. Je bent altijd buiten. En nou, je zit vast met je partner in één huis. En het is meestal goed om even tijd voor jezelf. In een onderkamer. However, dat je dat doet in de tuin. Maar kies geen battle. Loop weg hiervan. Want momenteel, het is heel moeilijk voor ons allemaal. Dat we hebben ruzie altijd, oké? Het is niet gezond voor de geest, oké? Dus meestal van jullie is in een karmatic relatie met de waterman. Sommige van jullie is met de weeskal en sommige van jullie met de boodschatter. En je moet gewoon flexibel gaan worden. Vanwege doordat als je wordt niet flexibel om gewoon te luisteren. Relaties over luister naar wat is gebeurd. Soms is er miscommunicatie onder mensen, maar luister, oké? Omdat deze tijd, vertel jij als je gaat verder gaan, als het is over of je verlaat deze relatie. En meestal van jullie zijn in een paar karmatic relatie dat creëert issues voor jullie. Nou, de uitkomst is dat TikTok. Als ik heb gezegd, neem tijd af. Oké, neem tijd af. Tijd om gewoon weg van je partner. In order om te creëren balance voor jezelf. Luister naar je eigen intuïtie. Als jij weet dat iets niet klopt, het is gewoon niet kloppen.
laat je partner niet in jou verlaten of vertel iets. Als je weet en je voelt in je intuïtie, je bent een vrouw. Als jij voelt dat iets niet klopte, het klopt niet. Je bent een vrouw. Luister naar je eigen initiatief, je eigen intuïtief, je hoge zelf. Omdat als je vindt zoiets als iets niet klopte, het klopt niet. Dus ik zie een eind, de klok tikt tijd nodig als je bent in een relatie met een vis of met een tweeling. Of met een maag. Ik zie, je moet de tijd, een cycle is nou behindig. Sommige van jullie moeten tijd van elkaar af. En weet je, het is goed omdat het is beter om in deze tijd van elkaar af. En dan kan je creëren je eigen balance in jezelf en rust in de tent te hebben. Nou, ik zie dat sommige van jullie dat zag iemand in het buitenland. Deze relatie zet je te rust of rusten van wekens. Doordat je gaat even zeggen, weet je, ik weet niet, als we holt gaan reizen en ik wil je niet alleen vasthouden en ik ben hier en jij bent daar. Dus weet je, zullen wij vrienden blijven en we horen het van elkaar. Oké, en ik denk dat dat is best, want niemand weet wat de toekomst is. En als de persoon is niet hier, ja, je weet niet wat gaat daar. Je kan niet mensen vasthouden. Geef ze de vrijheid. Als ze komt tegen iemand, wel als niet. Dan als dit over is, je weet het toch? Dus dames, het is best wel voor jullie Kreeft. Het is best wel de tijd waar jullie gaat even anders gaan denken. Flexibiliteit in relatie. Je gaat even jezelf open op naar de mogelijkheid in de flexibiliteit met je relatie. En dit is best wel goed. Dus hoever dit gebeurt en dit speel, ik zie dat je komt hier best wel uit in deze tijdspan. Nou, geniet daarvan. Ik ga even kijken bij de Schorpionetje. Nou, Schorpionetje, ik zie dat je het een tijdje geleden in een relatie gegaan met een ram. Voor sommige van jullie en voor sommige van jullie met de Kreeft. Ik zie dat jullie gaan deze mensen verlaten. Ik zie dat je hebt een krog genomen. Het is niet gelukt. En je gaat even zeggen, weet je wat? Voordat wij kan elkaar niet zien en dag zeggen. Ik laat het hierbij. En ik denk dat dit is veel beter voor jullie. Soms is het moeilijk, maar ja, het gaat niet lukken. Je ziet het al, het was gewoon een karmatieke relatie. En ik zie dat je gaat even de persoon laten zien, weet je. We hebben het geprobeerd, het is niet gelukt en dat ga je doen. Nou, we hebben solarplex chakra. En soms krijgen we geen goede relatie omdat onze solarplex chakra is uit de balans. Het is de tijd voor jullie Schorpioen dit te genezen. Wanneer je solarplex chakra is op balans in een relatie, wanneer je bent altijd van overal naartoe met iedereen en dat soort van dingen, omdat, weet je bent los van de wereld. Er is geen stabiel. En daar moet je stabiel inzoeken in jezelf in order to create a balanced relatie voor jezelf. Oké? Dus dat begint met zelfliefde. En dat is wat we gaan even opzoeken. Sommige van jullie realiseren dat als je bent in een opzoek naar een relatie. Ik zie dat je komt tegen iemand, maar pas hierop. Is een ram voor sommige van jullie en sommige van jullie is een stier. Nou, deze person create love magic om jou bij te trekken. Dus realiseer wat gebeurt, omdat het is een karmatic relatie. En deze person heb je in meerdere tijd in pas leven, reïncarnatie. En deze persoon gebruiken liefde magie
om jou in te trekken. Dus realiseer dat. En als je wil weten, als is magie, gebruik ze. Gewoon visualiseer jezelf met speak around jou. Het breken de deceptiveness van de magie. Omdat heel veel mensen weten nou dat je bent getrokken en getrapt in relatie. Buitenlanders weten hoe ze moeten doen. En ze getrapt je in relatie door magie om te gebruiken. En het is zeer slecht. Want echt waar. Ja, ik vind dat zo verschrikkelijk vanwege doordat je creëert karma. En deze karma affect andere mensen. Oké, dus realiseer dat en je creëert karma voor jezelf. Dan, we gaan even kijken. Verdriet. Komt op. Omdat sommige van jullie vroeger overal met anderen en dat soort dingen. Het is nou over. Ik zie verdriet voor jullie met een tweeling. Ik zie heel veel verdriet met een tweeling voor sommige van jullie. Sommige van jullie is gescheiden van een tweeling. Verlatenheid. En ik zie verdriet. En nou ga je echt in de donker. Je gaat in een donkere plaats. Vanwege doordat deze persoon heb je verlaten. Of hoe is het gebeurd. Maar je bent in een donkere plaats. En ik ga tegen jou zeggen. Luister nou. Liefde is meer krachtig dan deze. Artsverliefd kan gebeuren. Laat het even. Je moet even verder met je leven. However, de verleiden. Je wordt verleiden door een ander. En nu je bent verdrietig. Omdat je wordt verleiden door een ander. Je wil echt niet naar bed met de persoon. De persoon is met jou naar bed gegaan. Je hoort niks meer van de persoon. Je bent verliefd geraakt op de persoon. De persoon heeft gewoon je geblokkeerd. Je hoort niks meer. Je belt niks meer. Laat het even. Dit heb je gewoon geleerd. Dat mensen zijn niet te vertrouwen. Mensen is altijd zoet. Totdat ze krijgen wat ze wil. Dan niet meer. Ja, dat is al de mensenheid is. Dus en als het gaat over seks. Sommige mensen hebben geen gevoelens. Want sommige mensen zien het gewoon als fun. En dat is het verschil. Vrouwen zien seks als getrokken bij de persoon. Mannen zien seks als fun. En daar is verschillende tussen mannen en vrouwen. En daarom zijn er meer mannen die is snel in verkeer in en dat soort van dingen. Vanwege dat vrouwen seks voor ze is eilig. Maar voor mannen niet. Mannen zien het als vrouwen. Sommige vrouwen zien het gewoon als mannen. En dat zijn vrouwen die werken in werken in de hoe noem je dat? De clubs en dat soort van dingen, oké? Dat zijn de vrouwen die zien seks als fun. Ja, ik kan het niet voorstellen, maar ja, het is de mensen dingen. Oké, dus ik zie dat sommige van jullie, ik wil nou uit. Ik wil nou even op date gaan. Ja, en je bent, wanneer wordt het nou? Nou, het duurt tot september, dames en heren. Dus ik weet niet hoe je gaat dat doen. Maar tot september voor alles komt normaal, openlijk. Maar dat is het. Ja, je moet gewoon even, tough it out. Zeg maar zo. Oké, dus daar is een scheiden. Sommige van jullie was verdrietig. Vanwege dat een weeskal heb je diep geraakt. Een weeskal heb je echt je hart verbroken. En je bent diep geraakt door een scheiden. En het is over. Er is geen terugkomst. Er is niks. Deze scheiden is nu over. Deze relatie is nu over. En ik zie dat het is zo moeilijk voor sommige van jullie. Het is echt moeilijk. Je weet niet hoe je gaat vooruit hier. Vanwege dat je weet nou dat dit is echt de eind. En nou je realiseert, joh, wauw, ik heb dit niet zien aankomen. Dus realiseer dus.
Oké, laat het even. Je woordgenees van dit is een scheiden. Waar je hoeft niet, ja, we weten nooit hoe lang iemand blijft in ons leven. Soms weten we, soms niet. Als iemand wil een relatie niet meer, we gaan niks meer doen, we laten de persoon. Oké? Sommige van jullie is wensdenken over a crave. And this is a past life relatie. However it come up, het is echt een past life relatie. Dus wees voorzichtig wat je doet met deze kreeft en deze weeskal-mensen. Want het is een past life relatie dat komt terug in je leven. However je werkt met deze mensen, how je bekijkt het, wees voorzichtig hoe jij daarom. Nou, de positieve en goede nieuws is dat sommige van jullie wordt gevraagd de hand in de boot. Oké? En dat is wanneer je wordt gevraagd om te verloren. En het is zoiets als iemand vraagt je aan te gaan trouwen. Oké? Je wordt verloofd. En dit, als je zei ja, deze relatie zal voor een heel lange tijd, langdurende, en je zal financieel stabiel hier van deze relaties. Dus, zeg maar bijvoorbeeld, je woont apart en iemand zegt zo bij, ja, die vraagt je om te gaan verloven. Misschien woon je samen of misschien woon je apart. Zeg ja, jullie gaan in één huis gaan wonen. Dat is best wel goed. En het kan van een schorpioen, het kan van een stier of van een boodschatter. Dus als iemand vraagt je om te gaan verloven, het komt van een boodschatter, een schorpioen of een stier. En zij, ja. Gewoon niet vragen, het is een ja. Ga daarvoor. Niet vragen, het is een ja. Ga daarvoor. Dames en heren, leuk voor jullie Schorpioen. En ik ga het jullie wensen zeer krachtige, fijne maand. Namaste, tot volgende keer.